Goeie. Friesland gaat jochheiend de crisis in. Tialf hoeft net tegen te worden. De regering mat in opdracht van de Kamer energiegeld jangen. En als het Cambuurstadion oer Saffel hier uiteindelijk ook klaar is, dan komt er misschien wel een treinaqueduct onder het Van Hariksma-kanaal terug. Dan kent de Alverstijderrieders met de trein naar het startplak rijden. Oh, ze zullen dat net zien. En dat Anne Arriva Hettinga alle buslijnen in Friesland van de week voordonder had, dat kan dus niet schelen, want Europa zal hem nog inzetten van de Lelylijn. Hoe is het mogelijk? Vanzelfs helaas blikkend waan dat vanwege de opbouw van Oekraïne er geen geld meer in Europa is, maar toch dat op papier staat dat Europa nijdenken zal over de Lelylijn, dat is oerweldigend. Ze sjoddernij. In de Tweede Kamer waarin het Fries debatteert. Een wraadwonder waar dat neemt. Geen Nederlands vlagvertooien. Nee, dit zet de scherden onder dik. Dat ze scher zullen dat er misschien dan toch nog een heel leraar Fries komen zal. En misschien zelfs wel in Ljouwert, al maar Friesland dan ik even op de beurs. Maar wat mooi, ze zullen er naar zien. Een heerlijk crisisgevoel klingelt, zodat we aan het roos hier zien. Friesland telt weer mee. En het is ook zo mooi dat een kwak kamerleden hier altijd komt te stielen. Anders kan ze namelijk geen burgemeester hier worden. Dat doen ze dan vaak op een vluizen. En dat vinden ze zo'n mooi gebied dat ze nou zijn dat het jonker al die natuurgebieden die te volle lijst van stikstof hebben. Nou ik het natuurgebied, is de brek en vluizen er maar bij moet. Ja, daar rijdt je hier zien in een beverzen van. Dat ken het. Het is daar hartstikke mooi, maar helemaal geen natuurwonder. Nou ja, de groen van het flinke bosje bij Himmelen, dat is justjes oors overal. Maar al die boeren in omjouwing, die halen jaren en jaren haar bijsdienen om te voldaan aan de behoeften van de natuur. En die zullen nu opdraaien moeten voor de teruggroei van Schiphol. Dit is echt duidelijk wezen. Het is verbeen, van waar dan ik, om daar ik maar even te zien. Op Sodemitrië. En neem dan al die oren misschien een tas eens ik maar mij weer om.